Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Oud-president van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, MC Tromp, krijgt 616.000 gulden vergoed voor de door hem gemaakte advocaatkosten. Dat heeft het Hof gisteren bepaald. Tromp werd eerder door het Openbaar Ministerie voor de rechter gebracht omdat hij opzettelijk te lage belastinginkomsten zou hebben gedaan. Daarvoor werd hij 2 keer vrijgesproken. Daarop ging Tromp terug naar de rechtbank en eiste hij de advocaatkosten die hij heeft gemaakt. Daarin stelde het Hof hem gelijk. Het marineschip de Zijne Majesteit Groningen heeft 857 kilo drugs onderschept op de Caribische Zee. Met behulp van de boordcomputer kon een klein bootje met de drugs aan boord worden onderschept. Dat is vandaag bekendgemaakt. Het marineschip werd door een patrouillevliegtuig gewezen op een opvallende boot in de buurt. Daarop stuurde de bemanning van de Zijne Majesteit Groningen een helikopter naar het bootje toe. Met behulp van de Amerikaanse kustwacht kon het bootje tot stilstand worden gebracht. Niet zo lang geleden kwam het nieuws naar buiten van de mishandeling en ontvoering van een Nederlandse stagiaire. Nu lijkt weer een Nederlandse stagiaire slachtoffer geworden te zijn van criminaliteit op Curaçao. Het gaat om een 26-jarig meisje die een Curaçaoenaar had leren kennen tijdens haar stageperiode, maar uiteindelijk werd mishandeld en verkracht door de man. Ze is inmiddels naar Nederland gevlucht. De man zit vast in de cel. De oprichter van de Clash Group, directeur Gary Clash, bezocht gisteren minister-president Eugène Ruggenaat. Volgens Refineria di Curaçao is Clash Group de beste partner om de ISA-raffinaderij na 2019 over te nemen. De contacten tussen de internationale onderneming en Curaçao lijken erg goed. Vorige week bezochten al andere vertegenwoordigers van het bedrijf Curaçao en minister-president Ruggenaat. Op zijn beurt bezocht vorige week tijdens een bezoek aan Europa de raffinaderij van de Clash Group in Duitsland. Het parlement van Curaçao bespreekt deze week tijdens commissievergaderingen over de begroting voor 2020. Volgens Charles Cooper van de MFK gaat het slecht met Curaçao en moet iedereen een beetje inleveren. Parlementariër Jaime Córdoba van Prepo Soberano is vooral boos dat er wordt ingeleverd op onderwijs. Volgens hem gaat het niet goed met het onderwijs en geeft de overheid in 2020 minder uit dan in 2019. En dat is volgens hem zeer onverstandig. Een 28-jarige Curaçaose man is gisteren gearresteerd in zijn cel in de SDKK. Hij zat er al een jaar wegens verboden wapenbezit. Nu, na onderzoek door de RST, blijkt dat hij ook wordt verdacht van de smokkel van cocaïne vanuit de haven van Curaçao naar Nederland. Het zou gaan om zeker tientallen kilo's. De man werd op 4 oktober vorig jaar aangehouden in zijn huis en zit sindsdien vast. De agent die vorige week werd aangehouden op verdenking van de diefstal van 600 kilo cocaïne uit politiebureau Rio Canario wordt nog steeds verhoord. Volgens de Extra heeft hij uitgebreid gesproken over de zaak. Behalve de agent zitten er nog 2 Latijns-Amerikaanse mannen vast die ervan van worden verdacht de agenten hebben geholpen bij de diefstal. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.